is het een heerlijke dag. Moestie is gelukkig. Hij zit in de grote tuin, met een kom voor zich en met een pijp in zijn hand. Hij duwt de pijp in de kom, steekt ze dan in zijn mond en blaast er zachtjes in. En kijk, uit de pijpenkop komt een zeebel tevoorschijn die dikker en dikker wordt zolang Moestie erin blaast. Wanneer ze groot genoeg is, bewondert Moestie haar. Oh, wat is ze mooi, denkt hij. Dan steekt hij de pijp omhoog en de bal vliegt weg. Maar plots, puh! Maar Moestie blaast al een andere bel. Ik ga er nog een grotere maken, zegt hij. En weer begint hij in de pijp te blazen. Hij is zo druk bezig dat hij meneer Konijn niet ziet die met belangstelling toekijkt. Wat doe je daar? Moestie kijkt naar zijn vriendje. Zeepellen blazen? Zijn ze niet mooi? Kijk, dan begint hij nog harder te blazen. Plots maakt de wind de bel los en hop, daar stijgt ze omhoog. Heel, heel hoog. En dan springt ze uit elkaar. Meneer Konijn staat er verstomd bij. Maar dat is fantastisch. Mag ik ook eens proberen? Natuurlijk, zegt Moestie en geeft hem de pijp. Kijk, blaas erin. Meneer Konijn blaast zo hard hij kan. Goed zo. Goed zo. Meneer Konijn is heel fier als hij zijn werk bekijkt. Ik wil ze nog groter hebben, zegt hij. En blaast steeds maar harder in de pijp. En kijk, de bel wordt dikker en dikker. Pas op, zegt Moestie, maak ze niet te groot of ze springt stuk nog voor ze kan vliegen. Meneer Konijn die denkt dat Moestie een beetje jaloers is. En hij blaast maar verder. En plots, pats, de bel springt. Druppeltjes zeepsop vliegen alle kanten uit. Tot in de ogen van meneer Konijn, die de pijp loslaat en snel wegvlucht. Hij gaat zich verstoppen achter een dikke bos gras. Oei, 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 zegt hij, mijn oog brandde, dat doet pijn. Als Moestie dat geschreeuw hoort, gaat hij zijn vriendje helpen. Ik had je toch gewaarschuwd, zegt hij. Je mag nooit te ver gaan. Wat je ook doet, er zijn altijd grenzen. Je hebt gelijk, zegt meneer Konijn verlegen. Het is niets hoor, zegt Moestie. Het zijn maar zeepdruppels. Je bent het zo weer vergeten. Meneer Konijn wrijft nog even over zijn ogen. Kom, zegt Moestie. We gaan nog zeebellen blazen, maar oppassen nu. Oh, mijn pijp, zegt Moestie. Ze is gebroken. Kijk nu toch eens wat je gedaan hebt. Erg verveeld komt meneer Konijn naar Moestie toe. Het spijt me. Dat wilde ik niet, zegt hij verlegen en hij blaast. Wat jammer. Wil je me alsjeblieft vergeven, Moestie? Het spijt me zo. Oh, het is niet erg. Ik vergeef het je maar. Nu mijn pijp gebroken is, moeten we een ander spelletje spelen. Wat ben je vriendelijk, Moestie, zegt het konijn. Ik ben zo blij dat je niet meer boos bent. Wacht even, zegt Moestie. Ik kom dadelijk terug. En hij laat zijn vriendje even alleen. Een beetje later komt hij terug met een enorme bal in de armen. Achter het venster hebben papa en mama alles gezien. We hebben echt een fijne zoon, zegt papa. En beiden kijken ze vol trots hoe Moestie en zijn vriendje verder spelen alsof er niets gebeurd is.